We gaan naar de eendjes, naar de waterbies, naar de reigers. Je gaat heel wat mijn, hè? 2 keer per dag krijgen ze dit. Guus, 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 kom nou. Guuske. Ja, erg, hè? Vind de reigers er? Ja. Kom maar. Deze zak hier, en misschien dat ze... Kijk, ze komen hier wel eens bij. Hè? Kijk, dan gaan ze er rondomheen staan. Even wachten. Ze moeten er even omheen staan. Guus, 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 Guus. Guuske. Iedere keer op dezelfde tijden. 's Morgens 10 uur en 's middags 4 uur. Er waren 300, 400. En er waren meerkoeten en van alles en alles. Mevrouw Jager. Ja, een hele bijzondere vrouw. Hoor. Die is helemaal begin met de beestjes. Ze sliept er s'nachts helemaal net van. Dat zodra het begint te vriezen, dan heeft ze dan reigers natuurlijk en eind en dergelijke. En dan, dan belt ze me al. En dan zegt ze, hoe komt het met de reigers, Kuiper? We helpen elkaar om de dieren te helpen. Ik vind het prachtig om te doen. Die liefde voor dieren. Heb ik mijn hele leven nog gehad als klein kind al. Jij komt hier leefde wij dan? Zal ik dat maar niet allemaal vertellen? Ze gaan ook van je houden. Ze kennen je op laatst. Maar er bent nou niet zoveel, dat vind ik jammer voor jullie, hoor. Ik heb alles voor dieren over. Laat het je niet afpillen. Pikken er de meeltjes, hè? Maar die hebben ook honger. Mevrouw Jager, hoe lang ben je nou van plan je met Rotterdam? Ik hoop in de eerste plaats nog een jaar of 5. 10 is wat te veel gevraagd, denk ik. Dat is natuurlijk 94 geweest, moet je kijken? Nee. Nou, dan moet ik 93 worden. Voor de jongens, voor de 9, net voor de 9. Nee. Ik wil niet voor het 9e jaar stoppen. En een goede opvaller. Want deze man die gaat ons verlaten. Ben je er al een opvolger? Nou, nee, dat is er net zo makkelijk mee gevoerd. Nee. Als je eitjes voeren, dat gaat nog wel, maar die vis heeft er al die hele toestand. En vis kappen soms, als de vis heel groot is en het fijn kapt. Maar jou had de vis wel toestaan, zeg ik. Ja, Is dat een enorme stionkerij? nee hoor. Parfum. Parfum? Parfum voor de reigers. Ja. Als niemand dat nou doen zou, hoe moesten die beestjes dan eten krijgen? Nou, dan nog een beetje maar weer een broer of jou fjouwen. Hè? Ja. Kom je weg. Dag jongens, dag popkes, tot vanmiddag. Zo, ja. Hoe heet het dan?